Een grudrietsel in Ternaert en Wierum. Daar stien bjodden om onder oren broed- en trekvogels te beschermen. Maar die binnen fjothellen. Hij is weg. De bjodden stien er nog maar krekt om aan te gaan dat het verbinden is om de kwelders in te gaan. Maar daar wie in het blijkbaar net helemaal mee eens. U heeft het zelf niet gedaan? Nee, ik weet van niks. Nog wat ik zeg, ik vind het belangrijk dat je in het broedseizoen hier buiten blijft. Dat vinden ook de meeste dorpsbewoners. Maar daarbuiten was het best een leuke actie geweest, vond ik. Dus ik denk dat je, als je ze nou weer plaatst en degene die ze weggehaald heeft, gaat ze dan weer weghalen, schiet je niet veel op. Dus er moet veel meer overleg zijn. En gezamenlijk willen we die natuur verbeteren. En dat moet je gewoon, dan moet je met elkaar gaan praten om te beginnen. Rijkswettersteert liet weten op de hichte te wijzen van het verdwijnen van de bjotjes. Maar zei dat ze die net zelfs fjothellen hebben. Johan de Boer wen het dicht bij de kwelders. Maar ja, ik ben een beetje een natuurman en ik zie wel dat er een broedseizoen is. Dat die vogels toch wel een beetje verstoord worden. En ik heel erg het heegwettervlucht plaats. Dus ik denk, ik wil plaats daar een bordje van de hoogwatervlucht plaatsen en stoor de vogels net. Ook bij het dwarpsbelang in Ternaert is het net bekend waar de bjotjes fjothellen had. Neffens Harren jouwt het verdwijnen wel een duidelijk signaal van onvrede in de dwarpen.